En kameraden, beste vrienden, de socialistische actie, dat zijn er drie. Dat is de Volkswagen, dat is de Vakbond en dat is de partij. Vrienden, kameraden, 6 jaar nu al. 6 jaar sinds de bankencrisis. En 6 jaar dat Europa zegt dat het gaat over besparen, besparen en besparen. We hebben de banken gered. We hebben zelfs de euro gered. Maar we zijn wel vergeten in heel Europa de mensen te redden. In Spanje, en straks is het terugvakantie. In Spanje doen ze tegenwoordig tijdens de schoolvakanties de scholen open. Niet om ze extra op te leiden. Niet om voor opvang te zorgen. Maar om ervoor te zorgen dat ze per dag een warme maaltijd krijgen. En in Griekenland, beste vrienden, in Griekenland sterven vandaag niet 200, niet 1000, maar 2000 mensen vroegtijdig door de drastische besparingen in de gezondheidszorg. Voor welk maatschappijmodel kiezen wij? Een maatschappijmodel dat afbreekt of een dat opbouwt? Een maatschappijmodel dat investeert of alleen maar bespaart? Wel, wij kiezen voor een maatschappijmodel, een maatschappij waarin dat we opbouwen. Wij willen opbouwen. Wij willen in Europa een minimumloon voor iedereen. Omdat we vinden dat gaan werken moet lonen in de hele Europese Unie. En het is meteen ook de beste garantie tegen sociale dumping. En hier in Antwerpen, beste makkers, hier in Antwerpen weten we heel goed wat dat betekent. Een beleid dat erop gericht is om alleen maar af te breken. Al 10 jaar zijn we bezig met het behoud van de wet majeure in Europa te verdedigen. Al 10 jaar. En we doen dat door dat samen te doen. Door met de vakbond op het terrein, in verschillende Europese lidstaten, door een brede, sociale, progressieve coalitie in het Europese parlement, hebben we dat nu al 10 jaar tegengehouden. En de commissie is zo gefrustreerd. Zo gefrustreerd dat ze nu de juridische weg bewandelen. Wel, beste mannen en vrouwen van de DOP. Vrees niet. Want ook daar gaat 25 mei over. Handen af van de wet majeur! Handen af van de wet majeur! Wel, weet je wat we gaan doen? We gaan op 25 mei laten zien dat zolang er socialisten in de regering zitten, de wet majeur niet wordt aangevallen. En zolang dat we iets te zeggen hebben in Europa, we gaan ervoor gaan zorgen dat de havenarbeid niet alleen hier, maar in de hele Europese Unie een sterk statuut krijgt. Dat is waar we voor gaan. Statuut over ons lijk! Katletje! Leven de socialistische mutualiteit, leven de vakbond en leven de SPA en de Vijfde Lijn. Yeah.
vertrokken, vriend. Ja, we zijn met alle plezier voor de dag. Trust in Agitaat.